Jongeren moeten zich bewust worden van de bijdrage die ze kunnen leveren aan de opbouw van Suriname, zegt Priscilla Dousa, voorzitter van Stichting Pukushani Edutainment, tegenover onze redactie. De stichting organiseert verschillende educatiedagen om jongerenparticipatie te bevorderen. Het voortzetten en het helpen bevorderen van jongerenparticipatie draagt bij aan het ontwikkelen van verschillende competenties die in de toekomst elk van deze jongeren ten goede zal komen. Afgelopen weekend heeft de stichting een educatiedag georganiseerd om jongeren een aanzet te geven meer betrokken te raken in verschillende sectoren. Ik ben vanaf ik ongeveer 15 jaar oud ben ik peer educator. En dat betekent dat je op allerlei creatieve manieren jongeren bij elkaar brengt, maar ook creatief bezighoudt om verschillende problemen die we hebben, bijvoorbeeld hangjongeren, bijvoorbeeld jongeren die thuis zitten te balen, dat je iets hebt om ze educatief bezig te houden. Dus mijn beweegredenen was meer het feit dat ik als peer educator de motivatie heb gehad van mensen als Wael en Tanya Pinas, dat je jongeren op een leuke manier kan bevorderen. Toch? En het belangrijkste is ook dat bij dit soort sessies men ook informatie meekrijgt en eventueel ook hun cv kunnen uitbreiden. Dus dat is meer de reden waarom ik op deze manier samen met mijn team werk om activiteiten te ontplooien. Dousa erkent dat de COVID-19-pandemie ook voor een enorme achteruitgang in de jeugdparticipatie heeft gezorgd. Desondanks blijft haar standpunt om deze groep weer te motiveren middels het creëren van verschillende toegankelijke jeugdprojecten. Nu dat dat voorbij is, is het belangrijk dat we jongeren blijven pushen. Ik ben zelf ook eens gepusht door verschillende jongeren. We zien bijvoorbeeld dat van jeugdraadverkiezingen. Als we de jongeren die motivatie geven, kunnen ze zelf op internationaal niveau scoren. Dus als het voor mij goed is geweest, dan vind ik, juist omdat het een beetje vermindert, vind ik dat we weer die stappen moeten maken om verschillende activiteiten weer te ontplooien. Bijvoorbeeld God Talent, al dat soort activiteiten moeten terugkomen, zodat jongeren weer een positieve bezigheid kunnen hebben. Het streven van de stichting is om jongeren blijvend aan te moedigen om jeugdwerk te doen.